Landelijk sjoen joeg de dienst van de drie graafkisten in Dokkum geen opschoor. Doch binnen de meiwerkers van het archeologische onderzoeksbureau Steekproef blijkt dat één kist nog vol slijm intact is. Daarmee kan duidelijk worden waarom in de 17e eeuw zoveel mensen in Dokkum de deur vonden en massaal begroeven waren op het kerkhof onder Kleestersingel. In de periode van rond de 17e eeuw en ook later, maar ook vroeger, zijn er allerlei ziektes en zo. En we proberen het ook te achterhalen of mensen aan die ziektes zijn bezweken of niet. En dat kunnen we dan weer gebruiken om onze bevolkingsreconstructies uit die periode misschien te wijzigen. Misschien komen we dan iets meer te weten over de bevolking van Dokkum uit die periode. Maar het publiek met de inhoud van de graafkist voor eerst net zien. Uit piëteit met de verstoorde mensen. Ook al waren die al in de 17e eeuw te hoofd bracht. Ook de bonken die jeder opgroeven binnen zullen hier en oors in Dokkum een nij plakje vinden matten. Maar de gemeente wil al het oren wat voen is, broeken voor een lietse expositie. Vanuit het Admiraliteitshuis willen we foto's maken al een paar uren, zodat we zorgen van wat gebeurt hier. Nou, op het moment dat zij dat onderzoeken en weten van al je dingen er weten, dan zullen we het Admiraliteitshuis vragen om daar een expositie aan te wijden.